We gaan oude samples van ons muziek, van Curaçao's muziek, gebruiken in ons moderne genre, in de zoek dat we nu maken en zo. Dus oude instrumenten die gebruikt Oude werden. instrumenten, oude samples, dus laten we zeggen... De chappie bijvoorbeeld heb je toch? De Chappie, precies. wiri, Ja. al die ritmes ook al die eigenlijk. ritmes, maar ook echt samples van oude muziek. Dus bijvoorbeeld laatst had ik een liedje gemaakt, Mandeboe. Daar heb Hoe ik... gaat dat? Shambunita, Mandeboe, Mandeboe, Mandeboe. Shambunita, Mandeboe, Mandeboe, Mandeboe. Dat... Doet hij gewoon even. Ja, hey. Maar het is letterlijk een oude sample van een liedje die ze zongen als ze bezig waren met putten graven. Ik had die sample gekregen van de Nationaal Archief op Curaçao. Zij hadden gezegd van maak er iets modern ervan. En ik heb die sample gebruikt en dan heb ik letterlijk die woorden gebruikt ook in de chorus van die liedje. Ja. Maar zo heb je ook dat je ons cultuur aan een nieuwe generatie brengt. Want ze luisteren veel sneller naar mij dan dat ze naar een oudere persoon die het gaat zingen. Dus zo neem je het ook mee naar de nieuwe generatie. En zo kunnen zij het ook meenemen naar de volgende generatie.